Ja, een heel groot drama ook die het uitkomt. Net alleen voor de schildpadden. Ja, de schildpadden hadden er ook geen idee van. Maar we zijn daar eigenlijk al jaren mee bezig. Ja, eigenlijk bij de oprichting zit maar wie altijd al het idee om ooit een schildpaddenreservaat op te richten. Ja, en dat gaat nou eindelijk gebeuren. We hebben hier nou een hele pruttige dieren, ik de tropische soorten. En we willen ook in het reservaat creëren, zeg maar, dat die dieren daar eigenlijk op eigen initiatief, ik gewoon naar buiten te kennen, maar ik naar binnen. Dus we denken dat een schildpad dan echt ultiem gelukkig is. Gelukkig kunnen we het een beetje op zijn schildpads doen. Dus we hebben ongeveer 4 wieren tier. Het belangrijkste is dat we eerst ruimtemeidjes voor de schildpadden hebben we eigenlijk helemaal vol moeten zitten. Dus 90% van de populatie zijn alle waterschildpadden die in Periolien verbinden binnen. Dus we zorgen er eerst voor dat de locatie in Kwalmerswaag daarvoor klaar is. En daarna geven we gewoon langzamerhand in stapjes de locatie geschikt maken voor verschillende soorten. Dus ik de tropische soorten. 6 september hebben ze officieel de kaai kregen voor het najaarreservaat. Het is eigenlijk wel een beetje moeilijk te bevatten. Hè? Dus hier wordt verdwaasd om eigenlijk, maar het is wel heel groot. Dus je moet het met iedereen eens even goed bezien. En rustig gewoon, of op een rustige manier, zeg maar, uiteindelijk de vorm moet je aan. Van 5000 skilpadden in een te Lieds worden opvang naar een reservaat waarbij 20.000 skilpadden verblijven kunnen, dat jouw hoop voor de toekomst. Het probleem met dat ik oordierenorganisaties, want die vangen ze uit het hele land op, dat oordierenorganisaties ontlast worden met schildpadden. Want ze worden eigenlijk al jaar als het probleem van we hebben die schildpadden die het vangen wordt. Nou, en de locaties zijn altijd vol. Nou, en voordat we hier vol binnen, dan ben we wel een hele tijd verder.